Welkom bij de WTCB-webinars. Omdat het tijdelijk onmogelijk is om onze trainingen persoonlijk te geven, bieden wij online sessies aan. Deze sessie gaat over BIM in een project en meer in het bijzonder over het BIM-uitvoeringsplan. Het kader zit binnen een reeks webinars van BIM, waarbij in de eerste sessies de focus ligt op de definitie en het begrijpen van BIM, om nadien dieper in te gaan op specifieke thema's binnen een project. Deze webinar is opgedeeld in vier delen. We beginnen met de conclusie van de webinar die gaat over de verschillende BIM-documenten, waar we dus een overzicht schetsen van deze documenten. Vervolgens overlopen we de belangrijkste thema's waarom de praktische afspraken dienen gemaakt te worden en die dus best in zo'n BIM-uitvoeringsplan moeten staan. Nadien wordt de leidraad die gemaakt is door het WTCB om dergelijke BIM-uitvoeringsplannen op te stellen besproken. Namelijk het Belgisch BIM-uitvoeringsplan. Ten slotte schetsen we hoe het BIM-uitvoeringsplan zich verhoudt ten opzichte van algemene BIM-modelleerrichtlijnen. We starten dus met de samenvatting van de webinar rond verschillende BIM-gerelateerde documenten, dat een overzicht van deze documenten bij een project schetst. Hier werd gesproken over het vooraf maken van afspraken rond het BIM-proces, zodat projectpartners weten wat van hen verwacht wordt. Deze afspraken worden gebundeld in het BIM-protocol. Afspraken zorgen voor een kwalitatief project dat voldoet aan de eisen van de opdrachtgever omtrent BIM. Deze eisen worden omschreven in het BIM-visiedocument. Het BIM-protocol dient natuurlijk rekening te houden met het BIM-visiedocument. Het BIM-protocol bevat de algemene afspraken en omschrijft de algemene verantwoordelijkheden voor het project op gebied van BIM. Hoe deze afspraken in de praktijk zullen uitgevoerd worden, wordt beschreven in het BIM-uitvoeringsplan. Dit document vormt een aanvulling op het BIM-protocol en is een evolutief document. Het BIM-uitvoeringsplan kan verwijzen naar algemene BIM-modelleerrichtlijnen, die beschrijven hoe een BIM-model dient opgebouwd te worden. In deze webinar ons focussen op het BIM-uitvoeringsplan. Hiervoor beginnen we met de inhoud van zo'n BIM-uitvoeringsplan. Wat staat er nu allemaal best in zo'n BIM-uitvoeringsplan? Welke afspraken uit het BIM-protocol moeten hier verder praktisch uitgewerkt worden? Een belangrijk thema dat ook bij het BIM-protocol aan bod kwam, is de uitwisseling van informatie. In het BIM-protocol wordt omschreven welke soort informatie onder welke vorm, wanneer en door wie aangeleverd moet worden om het BIM-proces goed te laten verlopen. Dit in de vorm van een globaal overzicht. In het BIM-uitvoeringsplan gaan we een stapje verder en lijsten we elke informatieoplevering of aan te leveren bestand op met de bijhorende details zoals de auteur, de naamgeving, waar rond in het BIM-uitvoeringsplan ook algemene regels kunnen beschreven worden, gebruikte native software en het bestandsformaat waarin het bestand zal uitgewisseld worden, de frequentie van updates van een bepaalde informatieoplevering en dergelijke. Hier worden dus de specifieke informatieopleveringen met verdere details en specificaties besproken. Onder hetzelfde thema, uitwisseling van informatie, kan in het BIM-uitvoeringsplan bijvoorbeeld ook beschreven worden hoe de BIM-modellen dienen opgebouwd te worden, zodat de coördinatie van de verschillende deelmodellen vlotter verloopt en andere partijen eenvoudiger hun nodige informatie eruit kunnen halen. Zo kan bijvoorbeeld omschreven worden waar het gemeenschappelijk nulpunt zal liggen, zodat alle modellerende partijen hetzelfde nulpunt hanteren. Of welke aslijnen en niveaus gebruikt zullen worden, of welke oppervlaktes en volumes gegeven dienen te worden en hoe deze berekend dienen te zijn. En dergelijke. Bovendien kan ook op elementniveau omschreven worden dat er zoveel mogelijk gebruik gemaakt dient te worden van de overeenkomstige bouwkundige functie. Bijvoorbeeld, een kolom dient als een kolom en niet als een muur gemodelleerd te worden. Kan er omschreven worden welke informatie aan een element verbonden dient te zijn? Of hoe sparingen en openingen dienen gemodelleerd te worden? Of hoe elementen opgedeeld dienen te worden. Bijvoorbeeld, dient een vloerelement als een samengesteld element gemodelleerd te worden of uit verschillende vloerelementen.
Dit alles kan desgewenst per mijlpaal of fase beschreven worden. Een ander belangrijk thema uit het BIM-protocol is het BIM-proces en informatiebeheer. Ook hierover kunnen meer praktische afspraken gemaakt worden in het BIM-uitvoeringsplan, zoals welke controles dienen er uitgevoerd te worden op de BIM-modellen en wat deze controles juist inhouden. Zo kan men bijvoorbeeld afspreken dat de auteur en de ontvangende partijen een visuele controle uitvoeren bij de uitwisseling van BIM-modellen of kunnen verdere praktische details over de procedure van kluisdetectie worden beschreven. Daarnaast kan ook de praktische organisaties van de common data environments worden omschreven. Hoe worden deze opgebouwd? Welke folderstructuur zal er gebruikt worden? Welke metadata moet voorzien worden bij de informatieoplevering? Hoe worden de toegang- en schrijfrechten verdeeld? Enzovoort. Dan komen we aan het derde deel van deze webinar, dat gaat over het Belgische BIM-uitvoeringsplan. Dit is een referentiedocument gemaakt door het WDCB dat kan gebruikt worden bij het opstellen van een projectspecifiek BIM-uitvoeringsplan. Dit document is opgebouwd via een analoog principe als het Belgische BIM-protocol dat ook besproken is in de vorige webinar, namelijk de webinar die gewijd is aan het BIM-protocol. Zoals in de vorige webinar rond het BIM-protocol ook reeds is uitgelegd, willen we met het WTCB enerzijds projectpartners helpen bij het opstellen van een BIM-uitvoeringsplan en een BIM-protocol. Ook al ken je de grote lijnen van wat er best in staat, zoals bijvoorbeeld daarnet kort toegelicht, toch is het niet altijd evident om eraan te beginnen. Anderzijds willen we ook uniformiteit over de verschillende projecten heen brengen. Het is namelijk niet evident om voor elk project een totaal anders opgebouwd BIM-uitvoeringsplan en BIM-protocol te moeten hanteren. We willen wel graag duidelijk melden dat men wel kan vertrekken van deze documenten, maar dat het expliciet de bedoeling is dat deze documenten verder aangepast worden in functie van de vereisten van het project. Het BIM-uitvoeringsplan dient net als het BIM-protocol een projectspecifiek document te zijn. Het Belgische BIM-uitvoeringsplan kan je, net als het Belgische BIM-protocol, in twee verschillende soorten bestandsformaten downloaden. Enerzijds een Word-bestand dat je als template kan gebruiken en anderzijds een PDF-bestand met extra uitleg bij de template. Bij het PDF-bestand bevat de rechtse pagina steeds de template en bevat de linkse pagina extra uitleg. Zoals daarnet reeds aangehaald, dient het document als basis, als vertrekpunt, maar dient het project specifiek te worden aangepast. Bovendien is het Belgische BIM-uitvoeringsplan zeer uitgebreid, waardoor je misschien ook wel zaken dient te schrappen die niet van toepassing zijn voor jouw project. Het document is gratis te downloaden op bimportal.be en is in het Nederlands en het Frans beschikbaar. Het laatste deel van deze webinar schetst hoe het BIM-uitvoeringsplan zich verhoudt ten opzichte van de algemene BIM-modelleerrichtlijnen. Voor meer informatie rond BIM-modelleerrichtlijnen verwijzen we naar de volgende webinar. Het BIM-uitvoeringsplan van een project is een aanvulling op het BIM-protocol van dat project en kan dus, zoals eerder gezegd in de webinar, desgewenst richtlijnen bevatten over hoe een BIM-model bij een bepaalde mijlpaal of fase dient opgebouwd te worden. Deze afspraken zijn projectspecifiek en kunnen desgewenst gebaseerd worden op het Belgisch BIM-uitvoeringsplan of de Hulpfiche BIM-modelleerafspraken. Een document dat ook is opgesteld door het WTCB. Het is echter niet evident om alles te omschrijven in zo'n BIM-uitvoeringsplan. BIM-modelleerrichtlijnen daarentegen is een algemeen document dat algemene richtlijnen per doel en of fase beschrijft, waarnaar per project, dus eventueel in het BIM-uitvoeringsplan, naar kan verwezen worden en eventuele afwijkingen hierop kunnen dan opgelijst worden in het BIM-uitvoeringsplan. Of het BIM-protocol afhankelijk van de aard van de afwijking. Meer informatie hieromtrent is terug te vinden in de volgende webinar. Het besluit van deze webinar houdt in dat het noodzakelijk is om goede afspraken op voorhand te maken om tot een optimaal BIM-proces te komen. Om de bouwprofessionals te helpen bij het opstellen van dergelijke afspraken, heeft het WTCB een structuur van verschillende BIM-documenten en enkele leidraden hiervoor opgesteld. Het BIM-uitvoeringsplan, dat een evolutief document is
en dat een aanvulling op het BIM-protocol vormt door te omschrijven hoe de afspraken uit het BIM-protocol in de praktijk uitgevoerd worden, wordt hier besproken. Binnen een bepaald project regelt dit document bijvoorbeeld de samenwerking tussen de projectpartners. Maar elk project is anders en deze afspraken dienen projectspecifiek aangepast te worden. De leidraden opgesteld door het WTCB, namelijk het Belgische BIM-protocol en het Belgisch BIM-uitvoeringsplan, kunnen hier als een goede vertrekbasis dienen. We nodigen u ook uit om onze andere modules te raadplegen. Voor meer informatie kunt u ook onze website over BIM bezoeken op het volgende adres: www.bimportal.be. Bedankt en tot een volgende keer.